Hoe 3 weken moet alles klaar wezen, want dan is de nieuwe gemeente Waardhoeken officieel een feit. Hier tekent burgemeester Van Zuilen van Frensje Radiel voor de bouwkundige oplevering van het gemeentehuis. En hier, een paar meter verderop, wordt keihard terugwerken om alles aan te krijgen en het gebouw in te jochten. Iedereen heeft de planning gezien en iedereen weet wat hem te doen staat. Dus we gaan ervan uit dat dat gaat lukken. Maar we vinden het ook heel spannend. En tegelijkertijd, tot nu toe is alles ook bouwkundig goed gegaan. Nou, dan moet je vertrouwen hebben in dat het de komende weken ook gaat lukken. Architect Hilco Zwart ontwierp in de jaar 90 het gemeentehuis. En aan hem werd de eer om voor de nieuwe gemeente Waardhoeken een nieuwe draai aan het gebouw te gaan. Het gemeentehuis toen was een kantoor zoals we dat vaker maakten met veel kamers voor alle ambtenaren. En het gemeentehuis nu is een kantoor in een helemaal open setting met veel meer mensen erin straks te werken, maar met een veel opener en meer communicatieve inrichting. Het vernieuwde gemeentehuis moet een frisse start worden voor Elsenien in de gemeente Waardhoeken. Net alleen voor bewoners van het beeld, met name Radiel en een part van Littens Radiel, maar ook voor Frensje Radiel zelfs. En daarom zitten de ambtenaren en het college van die laatste gemeente de laatste weken in deze gebouwen. Ja, het is voor iedereen nieuw en dat is eigenlijk ook wel heel mooi. Dat zie je in andere gemeentelijke herindelingen wel anders, maar wij starten met alle medewerkers van Waardhoeken op één plek en dat is heel bijzonder.